Specialisten van de Sionsberg in Dokkum maakt haar zorgen over de patiëntenstop die juist een beetje ingaan is. De Raad van Bestuur had dat dien vanwege de onrust, vooral op het financiële vlak. En dat zou ten koste gaan van de kwaliteit van de zorg. De specialisten willen duidelijkheid over wat ze in geval van need dwaan matten. Leuke reacties juist in Ries doet de informatiegeerkomsten net troggie. Nevens wethouder Durks wil het COA hem eerst nog eens berieden. Dus hoe praten we over de plan voor de vestiging van 500 vluchtelingen in de gebouwen van Mooi Gaasterland? De inwoners van Ries vinden 500 te volle. Woningcorporatie Accolade is in de Compagnonstraat op het Jereveen dwande met een grote renovatie. Met 3 miljoen euro worden 34 hierhuizen opknapt. Het hier goedkoper west om de huizen in de vlakte te smieten en nijbouwdel te zetten. Maar dat kan net omdat deze huizen beschermen dorpsgezicht binnen. Van de morgen is in Greens de rugzaak begonnen van een ouder echtpaar in de gemeente Dontemadiel. Het echtpaar krijgt maar ingang van 1 januari geen vergoeding meer voor huishoudelijke hulp. Haar dochter had de rugzaak onspant omdat haar ouders zonder hulp net langer zelfstandig wenje kennen. Joen en vannacht komen ze op mist en rein. Het wordt zo'n 3 graden. Morgen bewolkt, er kan rein komen en het is maximaal 6 graden.